De spielersbus van SC Heerenveen Fralje had een nieuwe eigenaar. De opvallende bus is van een Noah te vinden in Den Bosch en valt er goed in de smaak. Wie een oortouringbedrijf die hier is deze mooie bus. Die hier oren plan en die wil eigenlijk de bus echt voortwaan. En die kwam bij mij terug van hey Willem, als die bus echt van is overnemen, dan kan ik met de Fralje mooi rijden. Nou ja, dat liep dus zo wat en eigenlijk is dat binnen een paar maanden wel regelen. We hebben een hele goede samenwerking met Heerenveen en ja, zo kun ik voor de club even wat terug doen. Waarbij het is dit meer als samen een bus. Je had zijn heel leven al wat met spielersbussen, dus deze gearwerking wie dan ook een unieke kans voor het touringcarbedrijf. Maar hoe komt de keer van zijn bus eens te staan? We zijn eigenlijk begonnen met het supportersvervoer. We rijden al een aantal jaren de supporters van Heerenveen naar de uitwedstrijden toe. En zo is dit eigenlijk ook op uw spaat kwam. Ja, dat vinden we hartstikke mooi. Ik ben zelf ook wel naar de wedstrijden West. Ja, ik vind dat er zit een mooie volle actie in. Ja, we zijn ook wel liefhebber, dus daar houden we van. Het touringcarbedrijf beschikt over een groot bussen, maar deze spielersbus springt er voorbij jaar duidelijk uit. Ja, deze krijg even wat unieker. Er zit een hele mooie reclame zit op, hij valt op. Er zitten wat tafeltjes in, dat is een mooie zitterkist. Dus ja, het is wat anders dan een standaard touringcar. Het valt gewoon wat meer op en ja, dat vinden de meesten ook wel mooi. Er worden op foto's van maken sinds er hier op oprit staat. Families die hier speciaal komen om foto's te maken van een bus. De bus is net exclusief voor de speelsters van SC Heerenveen, maar ex-squallen, bedrijven en verenigingen kunnen aanst instappen en gebruik maken van deze bijzondere touringcar. Zo horen meestal in de bus ook hier. Zolang dat de dames het net nodig hebben, ja, dan staat het natuurlijk vrij van gebruik. Ja, dan kan iedereen in de bus huren en dan kun je ook wat terug doen voor de club. Wij zijn zeker gerust op de bus, ja.